volgende jongen, dan gaan we weg. Ja, heer hem op, move hem op. Ja. Christian had de horeca weer een beetje iepen mis, hè? Wat? Christian had de horeca weer wat iepen mis. Oh, wij doen dit nou zo stadig om 30 hier in de Douwe van het Noord-Friese percussiekorps Udokkum. En daar zijn we in principe in 90 al mee begonnen. En dan hebben we oude Ipe, die reed hier door Udokkum heen met een karke, met een trekker. Die had ik worden in heer gewoon. Ja, en toen ik in 2004 uit het werk wou rekken, toen ben ik begonnen hem te helpen. En toen had hij de stad een beetje wat vaste klanten hadden en dan hadden wij de zaak wat doorgenomen. Maar het is bij jou begonnen en op een gegeven moment ben je dus een duo geworden. Ja, ik kwam in de fut. Ik ben opgehouden van werk in 2012. En nou, daar ben ik maar ontsluiten en dan ben ik maar mooi gegaan. En wat is er zo leuk aan dit vrijwilligerswerk? Ja. Er zijn twee dingen. Een vereniging die helpt naar yield. Dat is heel mooi. En een heel grote klant die helpt van het papier aan. En dat vinden zij al heel mooi. Ja, maar dat is leuk voor de oren. Waarom is het leuk voor je beiden? Ja, haast nog wat aan. En ja, best eens even een dag onderwijs. De vrouw zou het zeggen, dan ben ik die even kwijt. En had je in elkaar nou eens even op scrollen maaien. Hoe is jouw collega? Ja, nou gewoon goed. Zonder meer. Mag ik wel eerlijk zeggen hoor. Ja, dat weet ik wel. Maar nee, wij kennen poer beste vrienden te jaren. Dus, Ik pak hem er wel even volgende jongen. Maar man, Ja? is het nog wel altijd leuk werk om te doen? Ja, prachtig jongen. ja, maar als je ziet mooi water bij En je bent er fit van, hè? Alleen we komen beleefd in, hè? Dat is. Hard een keer op. Ja, want waarom hoor je hem op? Hij is 73 en ik 74. En wij mogen net ziek worden, want we gaan geen vervangers. En daar ziek je we telkens om. Dan hoop je dat er een paar komen. En van de middenstand, ja, de zuster hoeveel dozen, hè? Alle weken dat autootje vol. En dan in de corona is het zo hard door. Dan komen we de restaurants er ook erbij, hè? Dus dan gaat het naar de harder. Maar ga je met ik missen? Waarschijnlijk wel. Eerst wel even, ja. Maar dat had altijd met al veel liefde neer, hè?